ik net, ja. Hildo van Sjerkje. Dit is de verhaal. Wie is dit? Nana. Anne. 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 Dit is een 20 daar, Yvonne. Dit is Geertje. Geertje. Gewoon 20. En dit is Gea. De mooiste van het stal. Daar is het niet En IJzer. Van Sierra. 20. Twenter. Die had er zin in. Of toch net? Dit is de mooiste, hè? Dit is de mooiste. Net eruit springen. Ja. Tadaa. Nee. Dit is een mooi beestje, hè? Ja. Oh. Oh. Ja. Wat is er een goede werker, hè? Deze hebben we al gehad. Oh. Ja, dit is dat. Hey Lina. Hartstikke wel. Daar stoot in. En ik opiepen. Ja, ik denk dat dat vandaag gebeurd is. Is dat vandaag Dat is gebeurd? Jacobien, de jurre van Elsje. Oh, Jacobien. Jacobien, ja. Dit is Lina, Timon van Rinske. En dat is Lianne. De mannen van Sally. Sally. Spuit maar op door. Ja. Ja, dat die. Nou, nou spuiten. Nou, dit is er nog. Moet jij nog iets zeggen? Ja, en op het plankje loopt nog. Want dit is de mint, denk ik, of net? Dan. Deze mag ik nagaan, ja? Weet je wie dat is? Kom maar. Jacobien. Oh. Zo, lekker. Wat is dat? Ja,
Kom maar, kom op. Kist het. Yay! Oranje! YouTube. YouTube.